zo erg dat ze dus het gevoel niet meer hadden. Daar is vaak het beest. Als ze foutloos was, dan was het buiten de meteen. Uiteindelijk ging ze er niet meer over. Ze had er gewoon helemaal geen zin meer in. En als er niemand was, dan liep ze parcours. Ja, dus met haar heb ik veel leren gestopt. Igor die is pas sinds ruim 6 jaar bij mij. Die is 12. Die is 12. Ja, en Sjalrik sinds ja, want ze wordt 10 december.